komt een beetje ongelegen. Anders had hij ook wat kunnen meegeven. Maar sla heb je al weggegeven. Kijk, die sla wat ik hierin heb is helemaal mislukt dit jaar. En dat is de ijsbergsla. Dat zijn, als je aan voelt, hè, Dit is ijsbergsla? ja, als je aan voelt, dan Ja. moet er maar een vaste knol zijn in het midden dan. Ja. Het is misschien eentje wat een beetje gaat, maar de rest allemaal mislukt. Maar hoe kan dat? U heeft 30 jaar ervaring. Ja. Ja, maar die bepaalt dat weer boven die Petrus, geloof Oh, ik. En, ja. en die beïnvloedt natuurlijk de groei. Ja. Maar wat een rust hier en wat een plek. Ja, vroeger was het nog veel mooier. Daar was je achter zo'n zo'n 3 meter bosrand, zeg maar dan. Daar kon je echt geen huisje zien. Drumherom een bos. En we waren echt net een oase was het daar hier. En dan kon je van buiten echt niks zien. En vanaf ze dan nou die rotondes hebben gemaakt. Ja. We hebben scheuren in het huis gekregen. Een doorzakking gekregen. En je wordt dat gewoon vergeten. Dat is alles betaald uit de eigen zak. We hebben niks gekregen van de gemeente om dat alles op te bouwen hier. Ja, nu naar de hand toen ze onze rotonde voor de neus hebben geplaatst. Ja. Maar we moeten niet ondankbaar zijn. Ze hebben goede dingen gedaan. Kijk. Ja? Niet alleen U bent negatief. volgens mij ook niet iemand die nadragend zou zijn, nee. nee. Nee, helemaal niet. Of een slecht humeur heeft. Ja, heb je ook wel eens. Ja? Het is een beetje zo'n vulkaanachtige karakter, weet je. Het gaat heel lang goed op een spuiten. Ja, u bent een soort van borrelende Etna of een stroombolie. Ja, of, zo, ja. Ja. Richtig. Wat hebben we nog meer? Ja, hier hebben we een serre, ook met tomaten. Ik dacht het was het, maar... Ja, nee, hier, wijndruiven. U gaat me toch niet vertellen dat u zelf ook een grappaatje maakt? Of Nee, daar beginnen niet aan. Hier hebben we ook weer tomaten. En dat is een groente, dat is ook zo onbekend hier in Nederland. Dat is puntarella. Puntarella. Puntarella, dat is van de familie van de, hoe heet die groente nog? Wat zo'n bitter smaken, dat kun je op bakken. En geelachtig van kleur. Ik kom niet op de naam ervan. Maar waar gebruikt u het voor, de puntarella? Dat kun je gebruiken voor met knoflook en olijfolie een beetje en peperoncino aanbakken. Ja. Als contorno, als groente erbij bij het eten. Oké. Dat is de bedoeling daarvan. En dat moet je nu al voortrekken en over een maand of dikke anderhalf, dan kun je ze pas buiten planten. Oké. En dan krijg je zo'n knol, krijg je dat zo'n met dunne blaadjes dan. Ik kom niet op de naam van die groente. Het is geel, het is een beetje bitter. Ja, in 2 à 3 verpakkingen in een plastic zakje krijg je bij iedere groentewinkel. Het is geen gember, hè? Nee. Kun je als sla ook eten? Paprika. Nee. Ach, U bent toch zeker niet Michele, hè? ja. Kijk. Ja! U bent helder. Ik dacht je was helderzinde, maar... Nee. Ik had nog niet naar uw naam gevraagd, maar dan denk ik van ja, als het op het schiet. Michele. Oh, en dit. Er zijn 3 verschillende soorten tomaten. Cor de Boeuf en San Marzano. En daar hebben we nog een andere soort, dat weet ik nog niet meer. Beneden is basilicum. Die zijn goed bevriend met elkaar. Tomaten en basilicum. Oké. Die Die helpen met elkaar. En dan groeien de tomaten beter, maar ook de basilicum. Ah. Wist je niet, hè? Die helpen elkaar onder de grond. Dat begint het al, ja. Ja, als je dan alleen nog mozzarella erbij doet, dan heb je tomaat, mozzarella en basilicum. En hoe heet dat ook alweer eens? Dat gerechtje heeft een naam, hè? Spezzatine. Ja. Spezzatine. Zo lekker als Ja, ik weet het. antipasti. Als wij in een verenigingshuis af en toe samen zijn en begint te praten over bepaalde gerechten, wat hij vandaag zou maken, wat dan ook. Je maakt mij altijd gek, zegt de kameraad. Maar je moet mensen uitnodigen. Ja, zal ik begin voor jullie nog te koken. Dan heb je nog wat te doen. Ja. Maar u kookt heel veel zelf? Ja, doe ik ook. De vrouw ook.
Ja? Maar vrouwen die konden niet het water opzetten toen ze leerde kennen. Als ze water op ging zetten, ging dat verbrennen. Dat meisje uit Bocholt. Ja, Een meisje uit ze Bocholt. mochten thuis niks doen natuurlijk dan. Hè. Oh, hier. Maar nu heeft ze goed geleerd. Intussen zitten we 50 jaar bijna getrouwd. Hè. Dan moet ze dat toch bijna weten nou. Hè. Hoe heet ze? Wilma, Wilma. van de Flintstones. Ja. Voor jij dat zeg je het al. Wilma van de Flintstones. Ja. Oké. U heeft, maar ik zag haar net niet in de auto met de voetjes aan de grond. Want dat was toch die auto van... Zij wat moderne tussentijd. Oké, inmiddels. Oh, heerlijk, die typische geur van tomatenplanten. Ja, dat is... Hey, en welke tomaat gebruikt u het liefste voor een pizza of een pasta saus? Die kleine cherrytomaten. Ja? Ja, dus er zijn hele bijzondere daartussen. Er komen altijd nieuwe merken natuurlijk. Maar San Marzano is een hele goede tomaat. Ja. Dat zijn die smale, langwerpige modellen. En die zijn ook heel goed ook voor pasta saus te maken. Ja, mijn cameraman die knikt, want wij zijn allebei ook wel pizza en pasta makertjes, hè? Ja, jongen, hè? Kunnen we ons begaaien nou weer, hè? Heerlijk. Ja, hier heb ik vijgenbomen. Eentje moeten weghalen omdat die tomatengroei die ging een beetje achteruit, omdat dat de zon weghouden doet natuurlijk dan. En de bloemenkool heb ik al geoogst. Hier heb je aubergine. Ja. Ken je dat? Ja. Dat zijn wel de ronde heb ik dat. Alleen maar die twee zijn die langwerpige. Maar die ronde smaken beter. Venkel kan je meegeven. Ja, lekker. Ja, eet je dat graag? Ja, venkelsoepje. Ja, wat ruikt. Soep moet je rauw eten. Hij eet het dus rauw. Oké. Michele. En hier heb je munt. Is dat een bepaald soort? Ja, dat is een Marokkaanse munt. Ja, die heb ik ook. Ja? Die is veel sterker. Ja. Ja. Voor een kopje soep te maken. Ook voor te koken zijn die goed. Hè? Terug maar halen, ja. Ja? Is dat geen geurtelevisie? Ja. Jammer, hè? Maar Michele, jij eet de venkel dus gewoon rauw? Ja. Is de sterkste smaak heeft hij. Gewoon uit het vuistje? Ja. Ja, ik wil niet verder gaan staan, jong. Kijk. Iedereen eentje hebben? Kun je dat missen? Ja, zeker kan je dat missen. Jongens, we zien wel met de kont in de botter gevallen. Ik doe dat straks een beetje schoonmaken. Hé, maar Michele, toen jij net zei van die mensen die dan aan jou beginnen te vragen van... kun je voor ons niet een keer koken? Ja. En dat je zegt dat dat niet de bedoeling is. Maar ik zie hier zomaar een kookprogramma ontstaan hier. Ja, dat de doen we. volkstuin. Ja, dat is een proberen waard, hè. Ja. Ik ga dat eventjes schoonmaken. Ja, dat kun je gebruiken voor in te maken. Die druuntraantjes. Ja. Maar het is alles voor te eten. Kun je alles eten. Dat is heerlijk. Hé, trouwens. Ja. Was jij niet heel verdrietig toen Italië eruit vloog op het EK? Ik ben niet zo'n voetballer. Niet? Nee. Ik kijk liever naar Max. Naar Max. Dat is een stuk spannender geworden nu die niet meer de allersnelste is, hè? Ja. Eén. Hey, en als jij weer, want je vertelde straks, 2 maanden ga je naar Sardinië. Ja, tenminste, als er iets ertussen komt. Waar jouw roots liggen. Ja. Ga je dan ook altijd naar het gebied waar... Ja, waar ik opgegroeid ben. Ja, omdat, niet dat ik sentimentaal wil worden, maar het is gewoon zo.
daar ken ik me uit. Ik kan me ook niet verlopen dan. Hè. Dus, maar als kijk, de Sardinië is net zo groot wie Nederland. Ja. Het is wel, je kunt die taal wel en dan kun je beter behelpen. Maar het is altijd toch beter. Als je dan, ja, tenminste, ik denk dat ze over. Je kan wel met de vrouw van de ene kust naar de andere rijden, dat is laten zien, maar voor als startplaats heb ik altijd mijn oude plek. En jouw Wilma die vindt het leuk om 2 maanden mee naar Sardinië te gaan? Ja, tenminste, dat is de bedoeling deze keer. Maar of dat doorgaat, hangt nog een bij je zek. Hè. Waarom is het niet zeker dat het doorgaat? Ja, vorig jaar wilde ik ook gaan en dan krijg je weer een ingreep naar Rikketik. Oh. Dus zo gezond is het niet hier om in Nederland te leven. Dan moet je al in Sardinië leven, dan kun je over de 100 worden en gezond.